BNN Podcast. Omroep BNN. Nog precies 1 week tot de verkiezingen. En dat betekent, dit is op weg naar de stembus, dat de spanning op gaat lopen. Sanne Hermkes, nummer 2 van Lokaal Pille Maas, zit hier. Nog 1 week, Sanne. Ja, Wat is het gevoel? Kijk je er naar uit? Of denk je, was het maar 18 maart? Ik kijk er naar uit omdat we aan het einde gaan komen van een hele mooie, maar ook intensieve periode. Maar ik ben ook wel heel erg benieuwd wat Pille Maas dadelijk vindt en wat het gaat worden. Ja. Dus. Als we deze podcast opnemen, is het een dag na de laatste raadsvergadering. Die tot 1 uur 's nachts ongeveer duurde. Het was een lange zet. Hoe kijk je terug? Wat was het voor avond? Het was een vreemde avond. Als in, ik had van tevoren wel verwacht dat het laat zou worden. Dat hoeven we niet. Want met alle stukken die voorlagen waren intensieve stukken. Ook hele belangrijke stukken die we besloten. Maar ik weet dat ik rond 10 uur op mijn horloge keek en ik dacht, het gaat eigenlijk nog best vlotjes. Maar toen kwamen er al wat lastigere agendapunten en toen kwamen er toch relatief wat schorsingen aan. En toen was het ineens vrij laat. Eindstand hebben we ook heel veel goede beslissingen genomen gisteren, die ook gewoon genomen moesten worden, ondanks dat het 8 dagen voor de verkiezingen was. Huisvestingplan ongeveer. Huisvestingsplan, het ontwikkelbedrijf wat we nu de volgende fase hebben vastgesteld. NLW. Echt heel belangrijk dat de NLW ook die doorgang vindt. De strategische visie voor de regio. Ook eigenlijk allemaal hele belangrijke punten. We hebben ook goede debatten met elkaar gevoerd over al die punten. Maar goed, als het aan mij had gelegen, had het iets minder laat hoeven te worden. Maar goed, we zitten er en dan maken we het ook netjes af en dan blijven we netjes op de inhoud zitten. Dat is wat we doen. Nou ja, en dat netjes. Ik zie jouw gelaatsuitdrukking. Hè? Je bent altijd heel duidelijk. Je kunt aan jouw gezicht goed zien wat je ervan vindt. Maar je schudt ook een paar keer het hoofd van... als we met elkaar... Ja, goed. We hebben gisteren zijn de fractiegelden van 2025 vastgesteld. En als we dan de discussie tussen 2 partijen gaan voeren die eigenlijk op de man gespeeld gaat worden, dan vraag ik me wel af, waar zijn we dan beland? Want ik hoorde Joyce Steele in de podcast zeggen, zo doen we dat in Pille Maas, dat ze dat soms wat minder zou willen horen. En dat, als ik het goed heb begrepen tenminste. Ja. Maar, in dit geval niet voor jou. Nou, zo doen we dat in Pille Maas. We hebben altijd de openheid in die fractiegelden heel netjes gegeven. Als we nu op de man gaan spelen over... en zeker afscheidende partijleden, fractieleden die elkaar bespelen op wat er wel of niet netjes is, vind ik niet netjes. En dan denk ik, jongens, kom, laten we het weer over de echte inhoud hebben. Ja, het ging over een aantal lunches over het aantal lunches en of een training wel of niet voor de fractie was of voor kandidaten. Goed, meneer Sanders zal vast een punt hebben gehad, maar was het nodig om het zo te spelen als het plan al helemaal in het presidium had gelegen, als het aan mij had gelegen niet? We gaan het hebben over de komende verkiezingen. Eerst graag een kort antwoord op de volgende vragen. Yes. Hier verbaas ik me het meest over in de raad. Dat is een hele goeie. Ik had me zo voorgenomen om echt snel antwoord te geven. Dat we het ene moment heel erg lang en uitgebreid over punten beslissen en het andere moment super snel gaan. En dat ik me nog wel eens verbaas over waar zit nou de clue in die verhalen. En hoe kan het dat we de ene keer er super snel doorheen gaan en de andere keer gaat het duurt het heel lang. Hier heb ik de meeste ontwikkeling in doorgemaakt. De laatste 1,5 jaar. Met het fractievoorzitterschap absoluut. Over dit raadstuk ben ik het meest trots. Dan een beetje prekenvrij geprochtje. Ik denk de motie mentale gezondheid ben ik heel trots op, omdat dat de beginstart is geweest van het feit dat we in Pille Maas nu doen op dat thema. Als mensen me echt zouden kennen, dan zouden ze weten dat ik een gamer ben en dat ik om af te schakelen heel graag achter mijn PlayStation zit. Ook gisteren naar die raad nog? Nee, gisteren naar de raad was het echt te laat, ben ik naar mijn bed gegaan. Lokaal Pille Maas betekent voor mij in 3 woorden? Open, dichtbij en samen. Hier moeten we in Pille Maas meteen mee stoppen. Lange raadsvergaderingen. Dit betekent Kermis FM voor mij. Een heel mooi hobbyproject met heel veel ambitieuze jonge mensen. Ja, want daar ben je elk jaar actief. Ja, ik ben ook hard aan. Ik denk dat dit jaar mijn 12e jaar wordt. En wat doe je dan precies?
Ik ben eigenlijk ooit gewoon binnenkomen wandelen omdat ik wat mensen zag die dat deden. Ik denk, dat is leuk. Ik ga eens kijken wat daar is. Wat is op de Tilburgse kermis? Ja, op de Tilburgse kermis, een groot mediaproject. Ja. Ooit begonnen gewoon als radio maken op de Tilburgse kermis. Inmiddels zijn wij, volgens mij, dan ga ik heel even een klein beetje liegen misschien, het grootste mediaproject op een evenement in de Benelux, heb ik begrepen, is mij verteld. Met bijna 200 vrijwilligers ieder jaar die radio, tv, nieuws, video's, alles online maken op en rondom de Tilburgse kermis. Ja. 10 dagen lang. Elke zomer. Elke zomer. Is dat voor jou een uitje? Ja. En ook wel af en toe lastig te combineren met werk, want midden in het hoogseizoen. Maar echt wel heel leuk. En ieder jaar echt een warm bad om in thuis te komen. Je bent deze week nog in Frankrijk geweest voor jouw werk. Voor mijn werk. Wat doe je precies? Ik ben senior projectleider bij Flex Hotels. En wij hebben mobiele inklapbare slaapkamers voor festivals en evenementen. Want ik zie wel eens foto's online. En dan staat er, hier is nu nog niks. En dan een paar uur later staat het vol. Wij kunnen 100 kamers turnkey opleveren binnen een dag. Op een willekeurig festivalterrein ergens in Europa. Hebben we het dan over festivals of over andere dingen? Over het algemeen festivals, main business, maar ook sportevenementen, opvanglocaties, huisvesting arbeidsmigranten voor de appel- en perenpluk voornamelijk in oktober. Heel divers zijn wij. En dan over een groot gebied? We gaan van midden-Frankrijk tot, volgens mij doen we dit jaar zelfs een klus in Hongarije. Dus we gaan, en we zitten in Engeland, dus we gaan ook het water over. Dus ja. Ja. Ik herinner nog 4 jaar geleden een debat hier in onze studio. Herinner je dat nog? Ja, het jongerendebat. Ja. En toen ging het ook over mentale gezondheid. En toen was je heel openhartig over jouw situatie. En dat heeft heel veel mensen geraakt. Ja, ik heb dat gesprek daar toen geopend niet zozeer om heel graag naar mezelf toe te trekken, maar omdat ik het belangrijk... Ik roep altijd, ik vind het belangrijk dat we dit onderwerp uit de taboes weer halen. En dat doen we maar op één manier, dat is door er open met elkaar over te praten. Ik kan dat heel erg vinden van andere mensen, maar dan vind ik dat je zelf het goede voorbeeld moet geven. Dat is wel lastig. Is heel lastig. Gelukkig ken ik een thuissituatie waarbij het al van jongs af aan voor mij heel normaal was om te praten over wat je ook voelt en dus hoe je je mentaal ook voelt. Wat zeker helpt om zo'n openlijk dat gesprek aan te gaan. Maar ik weet dat we dat debat voor aan het bereiden waren en dat de prestatiedruk was volgens mij het thema destijds aan het bespreken waren en dat aan mij gevraagd werd, hoe sta je erin? En dat ik dat verhaal deed en dat tegen mij zegt, Sander, vertel vooral morgen dit verhaal. Want vanuit jouw eigen ervaring vertellen hoe het is het beste wat je kunt doen. En we kunnen jou 1000 speerpunten geven wat je wil doen, maar vertel gewoon je eigen verhaal. En dat heb ik gedaan en ik ben blij dat het... ik heb daarna inderdaad ook wel veel positieve verhalen gehoord. En overigens ook mensen die naar mij toe kwamen met hun eigen verhaal. En ik ben blij dat ik dat heb kunnen bewerkstelligen. En ik ben ook blij dat we het vervolgens door hebben kunnen zetten in wat we nu allemaal voor stappen nemen in de gemeente. Ja, want daar was je ben je heel trots op, vertelde je zojuist. Er zijn heel veel zaken in gang gezet de afgelopen periode. Ja, ik heb die motie destijds ingediend en die is gelukkig raadsbreed gesteund. Wat mij het vertrouwen gaf dat de hele raad inderdaad inziet dat het moest. En we hebben natuurlijk na corona gezien dat de cijfers rondom mentale gezondheid bij onder andere jongeren, maar goed, ik denk dat je dat over de hele linie kunt trekken, echt gedaald zijn. En dat baart mij zorgen, dat baarden destijds de onderzoekers zorgen. En toen heb ik gezegd, daar moeten we iets mee. Destijds in eerste instantie wethouder Machteld Beukema dat opgepakt. Die heeft daar op haar acties ondernomen. Het heeft ons zelfs nog bij de koningin gebracht als gemeente Pijl-en-Maas. Ja. Zijn we ook nog geweest. Ben je ook nog naartoe geweest? Ja, ik ben mee geweest inderdaad. Ja. En dat is heel mooi om te zien wat de stichting Mind doet om het thema mentale gezondheid onder jongeren op de kaart te zetten eigenlijk. En ik ben heel blij met wat we nu doen. Hè. We hebben afgelopen jaar het themajaar gehad in 2025. Onder andere met de tentoonstelling in Panningen. Met diverse, hoe moet ik dat zeggen? Ja, er zijn diverse bijeenkomsten geweest rondom het thema. Walk into the Light ook nog. Ja, Walk into the Light. Ik heb zelf meegelopen in Meijel. Echt, het is heel bijzonder om überhaupt om 6 uur 's ochtends in een groep mensen te staan. Die je eigenlijk niet kent of amper kent. En
die beginnen te lopen en halverwege is er een moment en daar werd een lied gezongen. En eigenlijk, overal vinden korte gesprekken plaats en iedereen is heel open in wat ze hebben meegemaakt, wat ze in hun omgeving hebben meegemaakt. Ik vond dat echt een eye-opener. En ik hoop ook echt dat we hem dit jaar weer doen en dat ik weer mee kan lopen. Omdat het me echt... het heeft me wel geraakt in een bepaalde zin. Het was een hele rustige en fijne setting om in te staan. Maar je merkte wel ook de zwaardheid op het thema. Waarmee het voor mij alleen maar duidelijk werd... we zijn nog niet klaar hier. Nee. Dus het moet nog een vervolg krijgen. Het moet absoluut een vervolg krijgen. Ja, blijvende aandacht, denk ik. Ja, dit is een thema dat blijvende aandacht moet krijgen, ja. 1,5 jaar geleden werd jij fractievoorzitter. Samen met Piet Rooijakkers. Hoe is die verdeling precies? Piet doet het technisch fractievoorzitterschap en ik doe het politiek fractievoorzitterschap. Ja, wat was het verschil? Dat is mooi, want wij kwamen destijds... Sander Jansen gaf aan, ik ga stoppen. Ja. Toen is in de fractie gepeld natuurlijk, wie wilde dan? Ik was al vice-fractievoorzitter, ik had wel interesse. En Piet had eigenlijk ook wel interesse. En eigenlijk was het zo dat wij elkaar gevonden hebben in... hoe gaan we dan die taken verdelen? We draaien allebei een fulltime baan naast het feit dat we raadslid zijn en dus fractievoorzitter. Piet is heel goed. Niet dat hij niet goed is in het politieke, ook heel goed in is, maar hij vindt vooral het stukje de technisch voorzitter. Hij zit de fractie voor. Hij is lid van het presidium, van de werkgeverscommissie. Dat zijn de randzaken van het fractievoorzitterschap als je puur vanuit de politieke blik zou kijken, maar die heel essentieel zijn om de fractie te kunnen laten draaien en die ook de gemeenteraad laten draaien. Daarentegen vind ik dat niet per se niet leuk, maar word ik daar minder warm van. En word ik wel heel warm van het feit dat we de politieke koers uitzetten. En jij voert dan meestal het woord ook voer het woord tijdens de debatten. begroting, tijdens de kadernota en tijdens debatten. Maar dat is overigens ook niet zo bij ons in de fractie, want wij bepalen gewoon op basis van portefeuilleverdeling en wie er feeling heeft bij het onderwerp, wie doet, wie dan het woord voert. Dus. Ja. Bevalt het? Ja, ik heb al tegen mensen gezegd, ook in de gemeenteraad, ik raad het iedereen aan om het met 2 man te doen. Waarom? Omdat het best veel eisend is om fractievoorzitter te zijn naast het raadslidmaatschap en naast een baan. Omdat het echt nog wel wat... ook ik schrok wel van het takenlijstje dat ik van Sander kreeg van dit komt er allemaal bij kijken. Want hij had het heel mooi op papier gezet toen hij aankondigde dat hij ging stoppen. Zo van, dan kan iemand die wil, kan er zich even rustig laten bezinken wat er op hem afkomt. Het is best veel. Je hebt nogal wat overleggen waar je extra aan deelneemt. Er zijn nogal wat momenten waar er extra van je verwacht wordt dat je dingen doet. En dat je dat met 2 man kunt doen. Ik denk dat het er ook voor zorgt dat de fractie bij ons en heel goed draait zoals die draait. Dat is overigens ook absoluut een verdienste van de hele fractie en niet alleen van Piet en mij. Maar ook gewoon dat je kunt focussen op de juiste dingen. En de lijn is heel hard. Want ik weet dat we bij onze griffier bij Esther kwamen met het voorstel van, we willen dit eigenlijk met 2 man gaan doen, maar kan dat eigenlijk wel? En Esther keek ons aan en die had zoiets, volgens mij wel, maar we gaan het al even uitzoeken. Dus die heeft contact gehad met andere gemeentes. Nou, we hebben dat is uitgezocht. Maar die zegt ook, je kunt de grens heel hard maken, maar we zullen moeten zien hoe het loopt. Er was misschien ook her en der wel wat sceptisch. Was men wat sceptisch van, gaat dit werken? Ja, want die vragen komen natuurlijk. Die vragen komen en allemaal. Die vragen leefden ook echt wel bij ons en bij onze fractie. Maar aldoende leert men en aldoende ziet men van wat gebeurt, werkt het? En eigenlijk, ik weet dat volgens mij zat ik daar een paar maanden later zat ik bij het de fractievoorzitters doen 2 keer per jaar een diner samen met de driehoek. Dus met de griffier, de burgemeester en de gemeentesecretaris. En ik stelde daar de vraag in de groep van, hoe kijk je, want er naar mij gevraagd, hoe kijk jij erop terug? Nou, heel positief. Hoe kijkt de rest erop terug? Ik zeg, want ik ben ook wel benieuwd van, merken jullie dat het ergens spaak loopt op wat er gebeurt? Nee, eigenlijk had het ook niet verwacht dat het zo makkelijk zou gaan. En kijk, ook wij zitten soms wel met, onder wie valt dit? Maar we zijn daar heel makkelijk en we kijken gewoon ook af en toe, hoe komt het uit in iemands agenda om bepaalde dingen te doen als er iets ineens tevoorschijn komt. Afgelopen jaar heeft Piet de Kader nooit uit het woord gevoerd omdat ik aan het werk was. En vanwege ziek op het werk ook niet weg kon. Dus ja, dan moet je ook improviseren en zo doen. Nou, heb je makkelijk een vervanger. We hebben makkelijk een vervanger en nogmaals, het feit dat het werkt is ook zeker wel een verdienste van onze hele fractie en niet alleen van Piet en mij. Ja. Want de hele fractie heeft zich er ook in één keer achter geschaad en zegt, we gaan dit doen en we gaan het gewoon zien hoe het werkt. En ook zij
zien dat het werkt. Maar ook zij maken dat wij het op deze manier kunnen doen en dat het goed gaat. Hoe gaat dat in die fractie? Want je vertelt ook wel eens, ook in die raad, hè, we moeten ook vaak flinke overleggen voeren. Ook omdat jullie niet een heel duidelijk punt hebben. Hier staan je voor. Snap je wat ik bedoel? Ja, we hebben natuurlijk wel heel duidelijk een punt waar wij voor staan. Maar anders dan volgens een VVD, waar je al bijvoorbeeld kan zeggen wat ze vinden. Waar de VVD een fractie van 3 is, of het CDA een fractie van 7... die allemaal vanuit een bepaald gedachtegoed bij een partij zijn gegaan, hebben wij dat wat minder. Wij zijn bij Lokaal PLMA's gegaan omdat wij allemaal achter het lokale gedachtegoed staan. En er zijn vanuit de intentie dat we niet vanuit een landelijke stroming het beleid willen maken, maar juist vanuit het lokale gedachtegoed. Dat betekent dat er mensen met zowel een VVD-invloed als met een PvdA-invloed bij ons in de partij zitten. Of misschien wel alles ertussenin en alles eromheen. Dat maakt inderdaad dat we soms interessante discussies voeren tijdens de fractievergadering. Maar dat vind ik misschien wel de allermooiste dynamiek die wij in de fractie hebben. Er kan hard gedebatteerd worden in de fractie. Maar altijd netjes, altijd op de inhoud. En we lopen altijd gezamenlijk samen naar buiten. Gewoon goed door één deur en dan is het ook goed. Ook na de raadsvergadering gaan jullie altijd even samen zitten. Wij evalueren inderdaad altijd. Waar gaat dat dan over? Gewoon even het gevoel peilen. Hoe zitten we erin na de vergadering? Dus wij duiken dan even heel snel een hok in. Ik heb volgens mij jou laatst nog een keer laten wachten. En ik zei nee, eerst naar de fractie. Vond je heel belangrijk? Ja, ik vind buiten het feit dat ik fractievoorzitter ben ik het heel belangrijk dat we dat peilen even doen. Dan zit iedereen er nog echt in. Kun je gelijk voelen of er nog ergens spanningen zitten. Over het algemeen niet. Een paar maanden geleden misschien bij mijzelf wel. Maar dat was misschien meer het debat dat daar toen ontstond. Maar eigenlijk is het gewoon vooral belangrijk. Ik vind het belangrijk om een rondje te maken langs de fractie. Hoe kijken we terug op de vergadering? En zijn er nog dingen waar iemand misschien achteraf van zegt, dat hadden we anders moeten doen. Ik vind dat heel belangrijk dat we dat doen. Ja. Nu komen die verkiezingen eraan. Nog 7 dagen. Ja, nog 7 dagen. Staat die elke dag gevuld? Ja, die staat wel. De agenda staat goed gevuld, ja. Morgen werk ik nog. Overdag, vanavond gaan we flyers in de brievenbussen stoppen. Morgen avond denk ik ook. Vrijdag doen we NL Doet met een deel van de fractie op verschillende initiatieven. Dat doen we overigens ieder jaar. Dat heeft verder heel weinig met verkiezingen te maken. Maar gewoon omdat we het belangrijk vinden om dat ook te doen. Zaterdag hebben we de laatste fysieke campagnedag, zeg maar. Zondag flyers rondbrengen. Zondagmiddag nog een van de debatten bij de omroep. En verder maandag, dinsdag gaan we nog een debat. Ja. Het zal nog wel druk worden. Vind je het een leuke tijd? Ja. Heel intensief. En intensiever dan ik aan de voorkant had gedacht. Wat vraagt dit van jou? Ik heb mezelf in onze campagnecommissie, CQ-PR-commissie, die 4 jaar lang actief is, ik mezelf naar voren geschoven als campagneleider. Eigenlijk is dat een beetje natuurlijk ontstaan de afgelopen maanden. Wat betekent dat ik op dit moment zowel naar buiten toe wat dingen regel. Maar ook intern zorg voor de communicatie naar leden, naar fractie en allemaal dat soort dingen. Ja. En het is heel intensief, maar ook heel leuk om te doen. Het is vooral intensief, omdat aan de voorkant denk je, maar we hebben toch een heel mooi plan en dit en dat. En dan komen er ineens allemaal dingen bij kijken en gebeuren er dingen. En moet je op acteren. Komen altijd dingen die je niet helemaal verwacht. Maar het is wel echt heel leuk. Waar krijg jij de meeste energie van? Als ik die groep, ik zeg altijd ons blauwe leger samen zie. En afgelopen zaterdag hadden we de marathon. En ik weet dat ik 's ochtends opstond en ik kreeg een WhatsAppje van Erik Nijs. En die zegt, heb je er zin in? En ik weet ook dat ik er niet op heb gereageerd toen in eerste instantie. En ik kwam aan in Kessel-Eik waar Salvatore begon. Want jij had geen zin? Nou, ik had wel zin. Ik weet niet, ik stond niet met de keren daarvoor stond ik echt met een enorm enthousiast gevoel op. En ik denk dat de vermoeidheid ook is die er langzaam in begint te sluipen. En ik stond daar en ik dacht, in eerste instantie ik stapte die auto en ik denk, we zullen zien wat vandaag brengt. Maar ik sta daar en die groep staat daar en hij vertrekt. En dat enthousiasme in die groep maakte dat ik er ook gelijk zin in had. En eigenlijk de rest van de dag weer met een big smile op rondgelopen. En
Ja, we hebben hem heel enthousiast onthaald 4 uur en een kwartier later. Ja, want hij heeft door de heel Pielermaas, ongeveer de randen van Pielermaas, een soort marathon gelopen. Hè? Ja, Of een marathon. we hebben 4 jaar geleden bij de estafette gedaan. Letterlijk met doorgeefstokjes hebben we gewandeld. 2 aan 2 door de gemeente. Iedere keer een aangedaan. En dit jaar is Salvatore gekomen en die heeft gezegd... Nou, ik wil eigenlijk wel marathon rennen. En ik ben erachter gekomen dat door Pielermaas kun je precies een marathon rennen. Oké, leuk, gaan we doen. Dus Salvatore heeft hier een marathon gerend. Hij is ten alle tijde begeleid door allemaal leden op de fiets. We hebben hem iedere stop tussendoor hem onthaald met een grote groep. Totdat hij dus 's middags in Panning aankwam. En daar stonden we denk ik met een man of 15 tot 20 stonden we klaar om hem te onthalen. Een hele mooie dag. Ja. En daar krijg je dan uiteindelijk wel weer energie van. En dan denk ik, ja, mooi, we hebben er weer zin in. En ik zie die groep en dan denk ik, het is niet alleen maar die 10-man fractie en burgerraadsleden en wethouders die er zijn, maar er staat echt een hele grote groep leden ook achter, die er ook echt gewoon iedere week zijn en iedere week zich inzetten voor het best mogelijke resultaat. Hoe doet Thijs van Lier op lijsttrekker het? Ik ben heel blij met Thijs als lijsttrekker. Ik denk echt dat hij het heel goed doet. Ik zit heel goed op de inhoud, maar Thijs is ook wel echt een mens die gewoon heel makkelijk op iemand afstapt en een gesprek aangaat. En overigens ook het moeilijke gesprek dat niet uit de weg gaat. Dus ik denk dat Thijs een hele mooie lijsttrekker is voor Lokaal Pielermaas. Ja. En wat zijn je ambities voor de komende 4 jaar? Ik heb er geen geheim van gemaakt. Ik wil sowieso door als raadslid, dat is geen geheim. Ik heb ook binnen de fractie al eerder uitgesproken, ik ook heel graag nog door willen als fractievoorzitter. Omdat ik heb die leercurve doorgemaakt de afgelopen 1,5 jaar, maar ook daarin voel ik nog wel dat dingen beter kunnen. Je bent nog jong. Ik ben inderdaad nog jong. Alhoewel, het ligt er ook aan wie het vraagt. Maar ik ben als raadslid zijn op dit moment nog steeds de jongste. Dus daar mag wel verandering in komen voor mij. Ik hoef dat niet meer te zijn. Het zou wel kunnen, denk ik, toch? Wij hebben al gelukkig hebben wij alleen al... staan er nog zeker 3 kandidaten onder mij op de lijst die... staan bij ons op de lijst die jonger zijn dan ik ben op dit moment. Nummer 2, dus het is logisch dat ze staan inderdaad onder mij. En ik vind dat zo'n vervelend iets om te zeggen onder mij. Maar op de lijst. Ze staan nog op de lijst bij ons 3 jongere kandidaten. Ik hoop heel erg dat ik niet meer de jongste ben na 18 maart. Want je mag het niet vragen, maar voor de mensen die het dan willen weten, hoe oud ben je? Ik ben 28. Oké. Dus ik mag zeggen, ik ben in principe nog heel jong. Ja. Maar, en zeker voor een fractievoorzitter is dat ook nog jong, denk ik, toch? Kevin Steeks misschien... Kevin is net een paar maanden ouder, want ik ben... Oké, iets ouder. Ja, we hebben nog zelfs bij elkaar in de klas gezeten, her en der op het Bouwens. Dat is toch extra bijzonder? Zeker. Goeie lichting, ja. En welke game je dan als het 19 maart is? 19 maart, 's ochtends vroeg, denk ik, dat ik die dag maar weer aanslinger. Nee, ik ben eigenlijk heel saai. FIFA, Madden, dat is de game van de American Football League. Dat. Het is niet heel spannend, maar het is wel lekker ontspannend. Even de knop om. Ja, even de knop om. Succes met die laatste week. Dankjewel.